In deze aflevering van Kunst uit Nuenen komt Joke van Gelderop aan het woord. Joke is een portretschilder pur sang. Ze maakt realistische portretten en heeft een verrassende kijk op de gezichten van haar modellen. Ik vind een gezicht ook eigenlijk een landschap. Eigenlijk. Daar kun je ook heuvels en dalen en rivieren in ontdekken. En de expressie van een gezicht en de uitstraling vind ik ook heel belangrijk. En de emotie die iemand laat zien, dromerig of vrolijk of triest. Ja. Dat kun je ook heel goed, dat is ook aantrekkelijk om dat weer te geven. Als het over techniek gaat, is de keuze van Joke helder. Wat haar betreft zijn er twee opties. Ik vind de olieverven en met olie schilderen en met eitempera schilderen het leukste. Omdat het twee totaal verschillende technieken zijn. En eitempera is eigenlijk een hele trage techniek. Omdat eitempera aan het kwastje heel snel droogt, moet je hele kleine streepjes zetten. Je kunt het ook sterk verdunnen zoals waterverf, maar het droogt heel snel. En met olieverf, dat kan je heel lang in door blijven werken. Dat duurt heel lang voor het droog is. Als je met olieverf kan starten, dan kun je een groter formaat kiezen. En dan kan je meer expressie erin leggen. Hoe kijk jij naar portretten die met een hele snelle, losse toets geschilderd zijn? Daar kijk ik met een bepaalde mate van jaloezie naar. En dat probeer ik wel te bereiken met lossere toetsen en een beetje impressionistisch. Maar ik heb het heel exact geleerd en dat is op de een of andere manier moeilijk om los te laten. En dat vraagt ook de eitempera techniek, vraagt dat wel. Een hele exacte aanpak. Dus zodoende gaat mij dat makkelijker af dan een beetje impressionistisch. Hoewel ik dat eigenlijk wel mooier vind.